De Sint-Petersmolen in Venray wordt begin juli gedeeltelijk gerenoveerd. Moleneigenaar Gerard Stoks geeft uitleg over de renovatie, die eind juli wordt afgerond. De molen is vanaf 1937 in familiebezit. Eerst door mijn opa. Hier was mijn opa eigenaar. Mijn vader tot 1977. En daarna heb ik hem overgenomen. Dus ik heb hem al ruim 30 jaar als eigendom in bezit. De molen wordt gedeeltelijk gerestaureerd. Het hele staartwerk, in molentermen genoemd, dat wordt vervangen. Het staartwerk bestaat uit de gele balken die jullie hier zien. Die bestaan uit een lange spruit, korte spruit, de staart, 2 schoren en 2 lange schoren. Momenteel is het allemaal grenen en gedeeltelijk eiken. Dit hout is eigenlijk niet duurzaam genoeg meer voor een langere tijd. Deze ronde hebben we dan ook besloten om zo te investeren dat de eerste 50, 60 jaar het hout niet meer vervangen hoeft te worden. Dus we hebben nu gekozen voor Bilinga. Dat is een Noord-Afrikaans houtsoort wat gegarandeerd minimaal 50 jaar meegaat. Dat is dan ook de restauratie, vervanging van al het houtwerk. En dan wordt ook meteen de kaapwerk geheel nagezien. En dat is eigenlijk grotendeels de restauratie die aankomende maand gaat gebeuren. Ja, hoe het eruit ziet is de molen eigenlijk dan voor 95% voor de eerste decennia klaar. Onderhoud blijf je toch houden, maar er zitten goede wieken op, goede roedes. Staartwerk is vernieuwd, kap is goed. De molenromp is een jaar of 10 geleden helemaal opnieuw uitgevoegd. Ja, en binnen is hij helemaal zo goed als geheel compleet. Dus wat dat betreft is het gewoon een perfecte molen weer. De restauratie wordt gesubsidieerd door de Hollandse Molen, door het Bernhard Cultuurfonds, gemeente Venray en door de eigenaar zelf, dat ben ik dus, Gerard Stoks. Maar die 4 samen, het bedrag wat eruit voortvloeit, kan de molen gerestaureerd worden. De molen die draait eigenlijk elke zaterdagmiddag sowieso, van 1 tot 4. We hebben 2 vrijwillige molenaars, Appie Koenders en Kobi Weerts. 2 vrij fanatieke molenaars die bijna elke week, met name op de zaterdag van 1 tot 4, de molen laten draaien. Dan is er ook gelegenheid om kosteloos de molen te bezichtigen en je krijgt een gedegen uitleg van hoe alles functioneert.